Dit snoer zit vol met duizenden piepkleine eitjes. Net gelegd door haar, de Millennium Wratslak, de reus onder de zeenaaktslakken. Rond het millennium hebben ze Nederland ontdekt. Ze eten sponsen en die groeien in overvloed op Japanse oesters. Dat is de reden dat deze naaktslak zich hier permanent heeft gevestigd. Over een paar weken is de delta weer vele millenniumslakjes rijker.